Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. De regen zien het zo, kunnen kort aan mijn jou. Met het regen stikken bollen en de rek komt voor de ballen. Klinnen in de dunne, klinnen in de dunne, klinnen. Klinnen in de dunne, klinnen in de dunne, klinnen. Ja! Ja! Oh! Ja! Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien, bij dit 1 op 1 peteer. En je wordt een bijzondere muzikale gast. Een man die het al heel lang meedraait in de Friese muziek, verraadt. En ik geweldig en heel originele ding die hij had onder mij de band Dokkum Lokaaltje. En daarom iepen we ik mij die band en het nummer Klune in de Dune, wie een soort van culthit. Hij wie echt de verste begeleider van Rinus Gratema. En de Matthäus Passion. Hij dwar hem helemaal om te pakken en in het Fries deel te zetten. Hij had volle en volle meer in. Een man met altijd een eigen mening en daarom hak hem ik uitnodigen. Peter Siebinga, mooi is de best. Welkom. En het komt door ik even oerol praten. Maar in ieder geval ik even een dijde vraag. Hoe is het eigenlijk bij mij? Ja, wel aardig. Hoe zei men dan tegenwoordig? Naar omstandigheden redelijk wel. Het is... ik ben wel blij dat ik, dat ik zo oud ben. Ik denk wel heel vaak van... zij ziet ze van Essen van het Dokkum Lokaaltje gitarist. Zei dit juist nog Jim, we waren even rond te repeteren. En hij zei van stel die voor, de eerste periode van Dokkum Lokaaltje... dat we heel actief dwaanden wie. En dat weer van jochentje 84 ontermijn jochentje 87. Dat weer in 2 jaar. Dat is dus nou die periode van de coronatijd. Dus ik neem wel even de hoorte af voor alle 15, 16, 17, 18-jarigen... die het steeds maar echt die hele hap uit die groove missen. Want dat is een bepaald soort groove die in je leven zit... werd even van alles en nog wat gebeuren mat... en veroorje mat, en komen mat, en gaan mat. En dat ik nou van al mijn... 54ste tot mijn 57ste een beetje in een soort wachtkamer zit... dat ken ik wel onvaarden. Dat vind ik net zo'n probleem. Sterker, ik denk voor sommigen wel welkom. Zeker dat eerste jel hier denk je van... eindelijk is een keer een beetje rest in de tenten. Maar ik vind, dat is cultureel is dat een naar verschijnsel. Dat er in één keer... dat die libbende materie van dingen maaitje en dingen betinken... en dingen voor het voetlicht brengen... Experimenteren, dat zo breed steeds maar van... nee jongens, even binnenbleeuwen, want er valt zoere rein. En ik ben echt heel benijd wat dat nog voor culturele long-covid opsmieten gaat. Zou er een creatieve reactie komen? Of zou het iets maken, kapot maken? Ik weet het net. Ik hoop je vanzelfs net dat dingen kapot maken. En het is op het heden zo van dat de opdrachten in alle gevallen... die komen als pingpongballen vlenen met die omheen. Maar het gaat me er vooral om dat er een hele generatie is... van wat jongere jongens en famkes... die het een hele hap uit haar lippen onom is, even.
werd ze inderdaad even lekker lammelullen komen en uitgaan en keiweken en neem al die verschinsels maar op. Dat is net zo aardig. Dat moeten ze echt missen. En hoe dat uitpakken zal van. Ik viel bijgelijks, als ik heel eerlijk ben, van ik steer nou bijgelijks komende vreed in de neushoorn, maar Jan Seunega en Menno Bakker en Pieter Wilkes. Nog niet dood. Heel goed thema van Jan Seunega natuurlijk. Maar tegelijk, in die hing het er een beetje erboven. Ik zou op het heden, als ik net speel je zou ik nog net zo botte onderingen vielen om en kinderhinnen. Ik ben er nog net zo om bij het theater in of naar een concert. Dat vind ik dus zelfs. Wilst ik er dus zelfs ik nog van afhankelijk ben dat ze naar Mita komen. Wat hoort hij daarin zien? Gevoelsmerig dan, hè? Wat is de drempel? Ik denk, omdat je de oorroede 2 je toch altijd dat geldt voor mij, want ik ben een vrij trouwe borgerlijke jongen erin. Van ik volg je gewoon de regelgeving en ik ga voorzichtig gewoon die. En het had mij zelfs net beschermen voor COVID, want ik had echt gewoon. Mijn echtgenoot had het 2 keer gewoon, want die werkt in de zorg. Nou ja, dan ben je opskreun vanzelfs. Frits, drummer van het lokaaltje, had er mij in het ziekenhuislijn. Dus het is, wij zijn wel even wat meer, maar u is nooit op een sterfelijkheid drukt. En dat is een effect wat ik nog wel even na-eilen zal. Van altijd, bij mij wel. Ik ben nog net 1 keer van, ik ga nou overal weer in. Ik ga weer eens even lekker naar een restaurant. Ik totaal net op tegen. Nou ja, wat dat dus voor gevolg had voor de bezetting van Seel. Van mij was het nog even net Stapje voor stapje. Ja. Hoe wie die drompel toen jong wist? Hier is een drompel naar boetentaart te experimenteren, te ziekjen, creatief te wezen? Nee. Nee, dat is echt een beetje het heel licht autistische trekje van iemand die het graag omdenken wil. Die het graag het middelpunt van de belangstelling wezen wil. En dat het altijd wel een beetje in mij zitten. En ik kom net uit een huishouding die het heel bot weer van oh Peter, moet je niet aanstellen hoor. Mensen zouden eens van je kunnen denken dat. Nee, ik kreeg er alle rond in om in van te zijn, uit te libben. En of dat nou vlaggetjes steken in een schrift was of buiten op het schoolplein liedjes van Annie M. G. Schmid zingen voor de hele eerste klasse die er omheen is toen. Ik ben altijd wel een beetje een oorsteller West. Snapst? Dat wat erin zit. Levert mooie dingen op. Nou ja, het heeft meerdere kanten. Maar ik denk ook dat het absoluut van belang is dat je in het middelpunt van die belangstelling steen wil. Dat jet er bij mij wel bij. Ik ben net zo iemand van die aan de ene kant heel bot in de kunst zit en aan de andere kant van oh god, maar aandacht voor wat ik doe. Van, oh, dat is mij eigenlijk allemaal te veel. Nee, ik krijg graag de aandacht. Podium of net, punt. Ja. Wat wie de soundtrack van de jeugd? Heid Mem? Zien ze platen, radio? Of wie het stilt dus? Heid die draaide klassieke muziek. En ik ben een nijkommer. Heid Mem wie een van Jontje 26. Dus wij hier natuurlijk nog echt een generatiekloof. Dat is dan wel weer heel erg leuk. Van alles met een drumstel, dat vond Heid een verschrikking. Vreselijke beatmuziek. Ja, beatmuziek, ja. Van langharige nozems. Modernistische troep, ja. Met hun poegs. Ja. En Mem draaide net zo volle muziek. En de broeren, benamen de oudste 2 broeren, die gingen de Beatles en Exception en Led Zeppelin. Led Zeppelin vond ik niks aan, vond ik herrie. En de Beatles vond ik heel mooi. Oké. Ja. En voor de rest, wie het zo nou en dan de radio en dan begon het in, nou ja, heb ik in het boek wel omschreven, gek nog met dat soort nummers van Rosetta, Are You Better, van Georgie Fame en Alan Price. Van die beetje hupsige, cabaretachtige hitjes. Oorworms. Ja. Gimme that ding. Gimme that ding, gimme that, gimme that, gimme that, gimme that ding, gimme that. Belachelijk. Maar wat dat ik dacht, wat is dit? Ja. Maar alles ik wil terug corrigeren. Het kon ik wel eens wezen dat ik dan onusheid vroeg om even Christina Deut te komen op te zetten. Wist wel? Een soort panpizza van auditieve indrukken. Maar wel heel nieuwsgierig dus. Ja, de roost uit de kamer uit. Dus hij zet het maar op. Ja,
Maar dat heeft echt meerdere kanten. Dat is net alleen hoe het klinkt, maar een plaat, daar zit echt een hoes omheen. En het is nogal een magisch procedé als er een plaat opline wordt en er wordt de nullen op. Maar ik heel voorzichtig. Ja, dat mocht ik net zelfs doen. Ik moest het wel onhuisheid vregen. Dus daar zit dat is echt een interessant aspect van het hele rock'n'roll boek. We hadden het echt, zonder dat mij zo volle woorden beschreven wordt, maar het gaat het over technologie. Er zit een kant om muziek, consumptie en maatje dat heel erg te krijgen had mij. Die piano moet er toch maar wezen. En daar is het. Dan staat er ineens een piano in de kamer en daar kun je op spelen. En een platenspeler is een magisch ding. En iets wat uit de boksen komt is een volkomen mysterie. Of een koptelefoon. En dat is in het rock'n'roll verhaal is dat heel wat de elektrische gitaar. Dat vind ik een van de mooiste dingen uit het boek als ik lees over Bigeliks, dat hoe de heid van Guido Pieters werd ik maar in seksentekst ziet. Zijn heid wie dus voor die hele Indo-rock cultuur in het vrij belangrijk, omdat Dennis Pieters wie handig. Die goed gitarenmaatje. Ja. Dus die, en dat wie een waarschijnlijk onder ons gezegd is weer net de beste exemplaar, maar toch. Er wie ineens gitaren in Ljouwert. Omdat Dennis die makken hier. Dat vind ik hele mooie. Dan wordt er dus wat nice. Maatschappelijk. Van er binnen jonge jongens maar gitaren. En dat maakt het leven. En dus ja, in uw huishouding wie die sensatie er natuurlijk ek wel. Net heel bot. Want u zei het nog eens met een spelende instrument. Maar de technologie speelt daar een grote rol in. Is dat ook daarheen dorst? Want in het boek wordt die vrij gedracht het boek aan de overleden Friese rockers op. Ja. En toen eerst specifiek de Indo-rockers. Ja. De Indo-rockers, ja. Puur omdat die mij die naaien. Ja, en ik vind zonder dat ik ben net zo iemand die het nou sabot op de inclusiviteit en die diversiteit zitten gaat. Maar het is als wij in Nederland en in Friesland denken van racisme en discriminatie, dat valt verschrikkelijk daar. Dan hoor ik maar één ding te zeggen. Tielman Brothers. Wie kent die in Nederland? Te min mensen. En in Duitsland speelden ze het hele land plat. En vanuit Amerika kwamen we. Er is een band uit Nederland. En dat is de beste rock'n'roll show ter wereld. De Tielman Brothers, dat was iets ongelooflijks. En ik heb het eens waarom zocht op de krant van toen.nl. En dan toets je gewoon eens Tielman Brothers in. Van wat er voor berichten in Ljouwert de kranten verscheen binnen Tielman Brothers. Eén keer ergens in 1960 op een talentenjacht voor de televisie. Een beetje merkwaardige aanstellers, deze Indo's. En dat wie het? Ja. Wilst we denken de geschiedenis van de rock'n'roll in Nederland. Ja, dan Golden Earring, de Bintangs. Peter Koelewijn, neem ze alleen maar op. En alle jaar relevant. Maar de Tielman Brothers, die speelden elke keer volkomen in de hoek. Dat was ongelooflijk. Ongelooflijke drummer. Ongelooflijke gitarist. Werkelijk. Als die dingen op YouTube shows wist net was just. Nou ja, daar wie dus kennelijk uw samenleving totaal niet aan toe. Om dat te accepteren dat het was. Het wilst een dank in Bossees wekelijks in Verenigde Staten van Amerika. Little Richard zag gay als Freddie Mercury in een kruising met George Michael en mij. Volledig over de top. Volkomen over de top, weet je wel. Van aan de ene kant een soort doemnie. En aan de andere kant alle jongen de bosjes in met truckers, wist wel. En dat is wel degelijk in heel Amerika. Ja, Little Richard, dat is een statement. Dat elke niet weet dat. Maar ik zou graag willen dat in Nederland de Savolle beseffen wie over de Tielman Brothers, als dat er in Amerika over de Little Richard wie. Ja, kreeg. Vandaar dat ik in die dat ik het wel van belang vond om de Indo-rockers eens wat meer krediet te gaan over het feit dat zij de sleutel omdraaid hebben in de Nederlandse cultuur. Ja. Mooi dat het zei, is fascinerend natuurlijk. Oedi zelf, want eerst best denk ik nog de wachterstal wat er thuis draait wordt. Ja. De verenigdheid moest die plaat opzetten. Misschien dat de broer nog eens met dingen komen, dat zit nog eens in de radio hoor. Ja. Wanneer
Kun je je nog herinneren dezelfde stap naar Boetensest Ja, om heel let. ziek in de heen? Heel let. Pas op een middelbare school. Ik wie dus op mijn 11e, 12e, wie ik totaal net waande mij de hitparade. Ik jerde wel eens wat, maar Net in die belevingswereld. net in die, dat begint echt, nevens mij, in de eerste klasse van het gymnasium. Dat Gijs de Vries de klas binnenkomt en zegt van... Het Smurfenlied staat alweer op 1. Fantastisch. Dat ik toen in die eerste dacht van... Nu moet ik hier maar eens aan gaan deelnemen van wat dit allemaal is. En dat weer dus de titel van Mull of Kintyre van Wings. En If I Had Words van... nee, maar... Ja, nee, ik snap en het leuke is... op dat moment is alles echt geweldig. Ja, die ene is leuker als het oren. Ja, maar de look gang niet hem. De look gaan iepen en dat streamt er alle jaren in. En dan streamt op een bepaald staat ik dus No More Heroes van de Stranglers erbij in. En dan gebeurt er wat. Is dat een beetje een Ja, dat is game changer voor ja, de rest? en de eerste single van die ik op mijn Jiddy kreeg, dat weer 4 april 1977, denk ik, of 78, dat moet ik even overwezen, was Rock'n'Roll van Grupo Sportivo. Oké. Ja, dat was mijn eerste singeltje. Waar hel is die? Had kriegen van op mijn Jiddy, dus dat heeft mijn broer voor mij gekocht, denk ik. Ja, Het zal wel bij Van den Akker geweest zijn. Ja, precies. Want wie is we hebben hem wie is een sneuper? Nee, op dat moment totaal nog niet. Nee. En dat kwam dus in die mij de uitbraak van de punk. Dat ik doe wel van... Nou ja, zat ik wel in het boek nemen van... Ik ben eigenlijk totaal net rebels... In hoe ik me houd en draag. Ik vind het... Ik ben graag aardig voor mensen... en ik vind het echt verrekt aardig als mensen aardig voor mij binnen. Maar ik viel er wel van dadelijk dat er dus een avontuur begon in de muziek. Dat er wat ontstier van... dit zijn bands die bewust de zaak proberen te stangen. Nou, middelvinger omheen. Ja, ik zeg een artikeltje met een foto van de Sex Pistols in de Haagse Post. Dat was mijn... Dus hij de men wie en daarop abonneert. En ik was dagelijks gefascineerd. Wat ziet die man eruit? Johnny Rotten. Ja, het is net alsof die man zijn hele leven in een prullenbak gewoond heeft of zo. Weet wel een beetje dat. En doe kwam er al gauw in de Vara-gids een artikel over punk en new wave met een foto van de Stranglers erbij en een foto van Ian Dury. Dat is natuurlijk, ik zei, achteraf is het zo wonderlijk, hè? Want alles waar punk naamt. En de verschil tussen die bands onderling kon ze nou dan net grutter wijzen. Nee, dat is ik zo. Dat is idioot. Zelfs Mink de Vil werd bij de New Wave genoemd. Nee, onzin natuurlijk. Maar, en Blondie natuurlijk, Denis. En ik denk tegelijk met de ontwikkeling van de hormonen op je tretje, de fietje, dat hier ik ineens in rockmuziek kreeg ik er een partner bij. Hand in hand. Ja. Absoluut, ja, absoluut. Wie is een soort van consument? Of toen al, want ik merk dat er een nieuwsgierigheid tas sloeg. Dan lees je een stuk om mij in de varengids werden ik. Maar wanneer komt dat moment dat je denkt... ik ben misschien geen rebel, ik ga geen hanekam. Maar ik wil wel in zo'n band. Ja, ik wil meedoen. Ik wil meedoen. Ik wil actief, net geen taskouwer meer weg. Dat wie ik natuurlijk sowieso al vrij lang... omdat ik van om in tredje hier ik een baantje als muzikant... als pianist bij de gymnastiekvereniging Kwik te Leeuwarden... bij juf Akker Smit, bij de ritmische gymnastiek. Wat weg is toen les hoor? Van waar is toen dat leert? Piano spelen op gemeentelijke muziekschool Leeuwarden van Cor Dusselaar. Die is hier is die pas verstolen. Okay. Die is van 94 geworden, is die. Maar dat weer een pianoleraar. Ja, precies. Een pianoleraar. En het standaard 1 keer in de week een hoorlijke les. Precies. Ja. En, moest dat zelf of vond... Dat hier ik al van om in 8e en ik wil graag op pianoles. Ja. Dat wie heel duidelijk van dat er al van het begin was dat het wel instrumentaal les dat het daarop uitrennen zou. Ja. Straks een stap naar de punk, maar wat voor stukken spelers toen dan op piano als les? Ja, alles van alles natuurlijk wat het didactische repertoire is. Dus uit de barok en klassiek en maar voornamelijk klassiek. Ja, klassiek en ergens vanaf het 4e jaar kreeg ik eigenlijk de jazz bij. En dat vond ik hartstikke leuk. Ja. Om te spelen is jazz heel erg leeg. Ja, want dan best geen jazz man. Nee, maar toen doe ik inderdaad
The Joy of Boogie and Blues heette dat boek dan. En het, geweldig. Van Om te spelen, dat, ik zelfs zo nou en dan steert dat nog wel eens op een les. Nou, dan pak ik er weer eens even zo'n dingetje terug. Maar goed, vanuit het toch een redelijke klassieke scholing, een beetje ja, jazz. absoluut, ja. Degelijke muziek, om Ja. het even te zeggen. Die punk begint Ja, en dan prikkelen in. is dus voornamelijk het probleem met een piano. is dat zo volle punk, hè? Nee, dat is dus net het ding. We meest in dat, die zelfs in dat plaatsje zost. Dus het wie ergens. Ik denk dat ik 15, 16 wie. Toen had ik een orgeltje kocht op het Schavenek bij het muziekcentrum. Een tweede. Tenminste, ja, ik denk daar. Ja, een tweedehands portable orgeltje van het merk CRB Diamond. Italiaans. En achterop staan met rode letters Real Joy. Want dat was de gospelgroep waarvan dit orgeltje geweest was. En toen hier ik in die een instrument, werd ik in elk geval, nou, mij speel je koor, mijn No More Heroes en Rattus Norvegicus van de Stranglers. Dus al die. Hoe die is dat? Singeltje op en dan. Harkje en mij speel je. Zullen we nou YouTube Ja. pakken? En dat hak ik altijd heel goed in. Ik kan echt de eerste 3, 4 platen van de Stranglers kan ik moeiteloos meespelen. Poppa, de Ja, ratio. dat doe ik zonder moeite. Maar dat is hier is er van, ja, nou ben ik een rockorganist. En er is een synthesizertje bij komen op een bepaald stuit van. Hij kocht in Lekkermer End, wie dat ergens een adresje, in de Langendijkstraat, weet ik nog, achter op een fiets. Naar de Kinkvoordestraat, mijn synthesizer achterop. Leuk, hè? Ja. Toch de traditionele, tussenhaagstekens traditioneel. Want wat Ja. is het traditioneel een punk? Maar de klassieke opstelling, die basgitaar, zang en de drum. Ja, maar daar hier ik dus in die wel meer Ja, voorbeelden. De Stranglers, Ja. Divo, Cabaret Voltaire. Maar in puber Ja, brein waar het wel weer oorstond en neemt door die eigen wieze kaarten. nou ja, maar ik weet wel dat ik voor de eerste keer de Sex Pistols jedde. Dat ik dacht van, nou, dat valt net mooi. Ik vond de Stranglers 10 keer spannender en driegender gekker nog. En ik wie al heel gauw dat ik in de hoek kwam van de wat meer experimentele New Wave. Dus bands als Devo, Perry Ubu, Suicide, de Amerikaanse kant. En in Engeland bands als Cabaret Voltaire, Throbbing Gristle. Echt een beetje van echt pure noise. Hoe kwam ze daarachter? Nou, dat is eigenlijk vanaf mijn 16e, 15e, 16e kwam Disc. Platenzaak Disc kwam op een voorstreek. Met nou de Vietnamese winkel zit, daar ergens. Maar daar lag het avontuur in de Ja. platenbakken. Ja, dat we voor de eerste keer echt een heel rechtstreeks contact met die scene. Dat ik daar langs roem. En beschreef ik in het boek echt het hele fysieke realisatie. Daar stier een single van de Jam. En dat was heel bijzonder. Want er stier wel eens een plaat van de Jam bij Van den Akker of bij V&D. Maar LP's. Nooit de singles. Want de singles waren in Nederland totaal net populair. In Engeland wel. De Jam scoorde hit na hit in Engeland, maar net in Nederland. Er kwam No More Heroes. Was wie echt een hele grote uitzondering. Dat er een punksingle in de Nederlandse hitparade kwam. Maar het was de eerste importzaak dus. En daar hier ik heel geen besef van wat dat wie import. Maar in één keer stien er dus al die platen waarvan dus juist hier van ja, dat is eigenlijk het grote ding. Snapt het dat muzikaal voor het dagelijkst? Doe haast een pianoopleiding gewoon met een redelijk traditionele akkoorden. En dan ga je bijvoorbeeld naar de punk. Dat bent 3 akkoorden en rammen. Ja, dat is een goede vraag. Want dat En dan is dan wordt er, want ja. als er toen die bands is, een aantal, ik ken ze net al, hè? Maar een aantal wel. Ja, klopt het, ja. En er worden soms rare breaks, gekke ritmes, Nou, dit is- experiment. Hoe krijg je dat in die holle? Eigenlijk door het dat nog wel even. Dat het wel een Is wat muziek, dat is maar leren Ja. luisteren. Nou, het gekke is, dat is dus... wat een ding is natuurlijk met rock'n'roll... is dat het heel en dal net te krijgen... het mij een basis van uit instrumentkennis. Het krijgt mij een wat groter gevoel van geluidsdruk om je heen. Emotie om je heen. Het ene spreekt het oor net, Jim... Maar die eerste jaar dat ik mij friets en siets op middelbare scholen... dus mijn bandjes ontpielen wie ik dus vooral dwaande van natuurlijk in wezen een soort... ja, alles wat je op pianoles leert, toch...
dat mat er wel in op een of andere wijze. Dat zijst net zat je in die cels, dat realiseert hij dan net. Maar het is toch een soort van, ja, maar dit kan ik allemaal, dus dit moet ik ook wel allemaal laten horen. Het vertrouwen, ja. Ja. Toen heb ik een basgitaar kocht. En ik kon geen basgitaar spelen. En doe is bij mij in het kwartje van, nu weet ik wat ik moet doen als ik muziek wil maken, terwijl ik het instrument nog niet beheers. Snap je hoe dat werkt? Dan moet je dus die volstrekt blanco. Ja, die muzikaliteit neemt mij, maar eigenlijk in één keer weer een totale beginneling. En dat had voor mij heel goed werken. Want doepas kwam er uiteindelijk bij het documentatie van kwam er een soort gecondenseerd rock-idioom bij u uit. Wat een samenvatting is van alles wat Sietse, Frits en ik en daarna Sander en Seco, dat hele groepje van het gymnasium. Wij hier een soort gemeenschappelijke platenkast. Dat wie u's altaar. Ja. En daar komt dan uiteindelijk condenseert dat in een bandje van. En nu verwerken we alles wat we de afgelopen 5-6 jaar jet hadden. Proppen. Maar het is geen bewust proces. Het is lastig uit te lezen hoe dat werkt. Maar het is. Misschien is dat wel de kern van creativiteit. Dat het Dat vanzelf op een gegeven maar het moment is absoluut wel weer dat eigenlijk al die collega-rockers van mij die niet begonnen zijn met een klassieke opleiding, daar soms wel een beetje voorsprong op niet heen, omdat die dus die ballast van de kennis en de theorie en hoe het alle werkt net hier. En dat kan dat soms een ballast wezen. En daar heeft de basgitaar het mij bevrijd. Ja, correct. Weg met de conventies. Nou, Ja. het is nee, want rock is ook conventies. Ja, nou, misschien Het is- toen nog net. Hè? Nou, toen doe ik al. Ja, ja vol. Het is die hele punktijd heb ik alleen nog maar als verschrikkelijk rom en uitnodigend ondervonden. Maar ik daar weer natuurlijk wel degelijk van ja, dit wel en dat niet en zus wel en zus. Dus dat is het grote verschil net. Het verschil is dat je dus. Ik kom hier altijd met een mooi citaat van Christian Haas, de eerste synthesizerspeler van Duits-Amerikanische Freundschaft. Man soll das bodymäßig abchecken. En dat bedoelde mij van, wat je maakt, moet je voelen. Dan maar even niet helemaal door je oren, maar als je het gevoel hebt van dat je. Het is van een oorjet van als je het gevoel krijgt dat je met elkaar in een Volkswagenbusje veel te hard over een B-weg rijdt, dan ben je goed bezig met een band. Nou, de groove Goed, hè? dus. Het onderbuikgevoel uiteindelijk. Ja, een soort gevoel van Connect met elkaar wezen. op de rand van nou gaat het stikken. Oeh, en waarom? Ja. Dat is in die wel een emotie wat rock bij gebaat is, denk ik. Wie het documentatie de eerste groep werd dat Ja. gevoel, Ja, waar het echt klopte. werd dat mij hem draaien klopte? Ja, werd het echt kloppen. Wat is daarvoor al in oren? Ja, daarvoor zitten we mij zien dan in Friesk Huisvliet en daarvoor in Tropical Suicide. Dat wie in steeds maar de voorinders van documentatie. Waar zit het daarin? Siets en Friets dus Ek? En Sander Niemeyer. En Sikko van Dijk. Sikko wie de jonger. En wat geweldig is, ons Antieve, wij hebben dus vanaf 1980 hadden wij zocht en pielt en gong maar terug. En dan ben we weer stopt. En op een bepaald moment weer te horen, 83, skoft je niks. En doe op een bepaald moment de Freunskip bleu. En toen kwamen we in een café te zitten en Sietse zei van, ik wil eigenlijk een band oprichten in de stijl van naar aanleiding van Clawboys Claw, een psychobilly band. Ik zei van, dat is goed, en doe ik mee en dan ga ik basgitaar spelen. Oh, ja. Ja, en we gaan teksten schrijven over spoken, koeien en treinen en de voertaal wordt Fries. Dat gaan we doen. En dan zitten we midden in de Kinkhorenstraat bij Usheidenmem op een kamertje en we hier zien een nummer. Wauw. Ja. En in die al heel gauw het gevoel van, dit klopt. Nu hebben we. Nou is het iets minder van op blaadjes akkoorden schrijven. En, Zoals het hoort. Er weer absoluut wij bevrijden nu zelfs. Het is wel aardig wat die artikel vertelt, sterke hoer. En dan Ja. schrijft hij eigenlijk van hoe ze ben ik Nederlandstalig. Ja. Maar toen ik dat Fries
ontdekte van documentatie, Ja. wie dat heel erg omdat die klanken zo lekker. Ja, het is... Dat kwam heel mooi overeen met het ritme van je muziek, dus. Het is een raar ding, mijn taal. Daar is gekke nog de oren 20 hier nogal wat in verloren. Ik heb die indruk dat Bigelix Nederlandstalig had hem zelfs wel een beetje van een soort schaamte bevrijd. Want een Nederlandstalige popgroep was ook van... ja, dan was het meteen educatief of een beetje cabaretes, bots. Het goede doel, weet je, een ramp van niet geringe afmetingen natuurlijk. Toontje lager. Maar als ik Bigelix zinwürdig van... je kunt me niet blijer maken met een nummer als de formule van de jeugd van tegenwoordig. Dat vind ik echt heel erg mooi. Ja. En dat is ook iets... dat ik dan dan wel even door huis wandel en zeg... er is er geen 1, 2, 3, zoals deze 4, 5, 6... dat ik denk, wat een onzin, maar wat vrij. Ja. Wat straalt dat een vrijheid uit? Ik kan me heel goed voorstellen... In je Fransje, oui, oui. Ja, in je Fransje, oui, oui. Dat ik, wat doe je? Wat goed. Ja. Ik kan me voorstellen dat het heel wat appelleert om die documentatie-gevoel. Absoluut, 100%. Dat komt echt omdat je... Het had mij waarschijnlijk wel geholpen dat ik dus net Friestalig wie. Ik kost de taalvolle puurder als klank. Ja, ik koor er via een oordwarkje in. En muzikaler. En heel erg op de klank. Heel erg bot op de klank. Want dat is dus in die wat in de Nederlandse zangcultuur is toch heel vaak een schrijfcultuur. Het is een tekstschrijfcultuur. Wilst het... De gein van het Nederlands zit er toch in dat je zegt van... man, kan mij dat nou toch schelen? En dat schreeuwt dan nooit iemand op als eerste regel van een lied. Ja. Terwijl ik denk van een band die inderdaad zegt... wat kan mij dat nou toch schelen? Jezus man, wat zit je nou te zeiken? Dat is wat het nodig heeft om wat te jaren. Net om wat te lezen, maar om wat te jaren. Het is de volle verhaaltjes. Te volle van... Zo hoort het. Nou, ja, maar ook... Die rampzaligheid van teksten van Dick Hout of Veldhuis en Kempers, weet je wel, van Bluff. Verschrikkelijk. En allemaal. Bluff wel de kampioen, denk ik. Ja, en ik ben net zo'n grote fan van Spinvis, maar daar gebeurt iets. Dan zie je ineens van, ja, maar die heeft dus heel goed. Die wordt dichterlijk. Die heeft dan in een van die regels van, ik wou naar de stad, maar alles zat vast. Dat vind ik heel goed. Dat vind ik. En ik zie je wel naar langskippen in taal. En ook in de muziek dus. En ook in de muziek. Die combinatie van taal en klank en een bandgeluid... dat wordt een bepaald soort postcodegebied. En dat was in of net. En daarin wie dus, ik wil vaker zijn van... waarom Duits-Amerikanische Freundschaft, die Duitse electropunkband, zo'n groot voorbeeld van mij wie, is dat de zanger en de tekstschrijver, dat wie een Spanjaard. En Gabi Delgado Lopez, die wie dus vanwege politieke redenen vanuit Franco-Spanje naar Duitsland in Wuppertal bedaren. Nou, leuk voor een Spaanse jongen. Ja. Maar hij zei, ik kreeg dus wel voortendaliks een gevoel over de Duitse taal, werd die Duitsers net ontawien. Want er wie natuurlijk geen Duitser die het in zijn holle hellen om te zongen van Tanz der Mussolini. Maar hij wel. Ja. Hij zei, ik vind dat mooi klinkt. De Duitse taal is daar precies de goede klank voor. Om imperatieven. Maar ik werd de klank. Juist. En ik dus een boetensteender die dus van een totaal oorlog invalshoek op een taal onvleent. Vind ik geweldig. En ik wie me de doel net niet zo bewust van, maar achteraf heb ik me heel wat gerealiseerd van ja, dat is eigenlijk precies hoe ik inderdaad met het Fries kom. Van dat dan Jeroen, een vriend van Sietse, alleen maar bekend stond van elke keer als hij zei, ik ben van ze, heeft er Siets ook zien? Dat Luwaders, ook geen taalpurisme erin. Van, dat we dan toch van, ja, maar eigenlijk is dat van, heeft Sietse action, dan moet het wel. Nee, heeft er Siets ook zien? De jongens bij ons. Ja, ik jij voor dat akkoord erop. Ja, Gerrit voor. Wist, ja. Dat is dat is een akoestisch verschijnsel waar je dan toch fascineerd binnen. Dit verhaal, documentatie. Ja. Wat doe juist in het artikel onder, dus zowel bij documentatie, bij Sex Attack. Ja.
der enorme... Nou, dat ben voor die qua popmuziek wel Ja, de momenten west. niks te nadelen van Dijnem. Want dat we steeds maar de band die het steeds maar daar min of meer tussen ziet. En we hebben, in mijn herinnering, we hebben bij Dijnem benam een paar keer concerten, jongen, dat we 100% goed. Een keer een fantastische Noorderslag die in mijn Dijnem. Een keer in het Noorderlicht spelen, geweldig goed. Maar Dijnem wie de eenheid van muziek en taal en klank. Dat ziet het aan. En met Sex Attack... En met hier Sex staat Attack klopt het. Want ik heb dus altijd een wrakseling hoor met het Engels. Omdat ik me zo verschrikkelijk bewust wie dat ik in Engels dat zie Safir van mijn oor. Of Safir van mijn oor, dat klopt het eigenlijk niet. Maar er waren te volle voorbeelden waarvan ik dacht van ja, maar zij doen dat veel beter dan ik. Daar ga ik met mijn Engels nooit aan toekomen. Dat hier ik al vrij gauw, dat mij dat toch wel een beetje frustreerde. Dat ik dacht van ja, als ik me nou in het Engels, dan weet ik, ja... Hoe is het met om, boaatjes als het woest? Ja, of het gekke is, ik door dus net de stap te maken. Dit is een Björk. Nou, Björk in het Engels, dat werkt eigenlijk op je lachspieren. Maar ook weer niet. Want Björk heeft totaal geen schaamte om te zeggen, the army of me. Dus, het had dus te krijgen van dat ik het dus kennelijk maar in het Engels net ondoorde. Nee. Te volle bewustwezen van ja, nee, dat hel je ik net. Wiels dat met die basgitaar En het Fries. en het Fries wordt niet Ja, ik leed alles los en het kan mij het schillen. Ja, en bij Sex Attack gebeurde het in Zwolle, want het benam bij de eerste plaat die we met Sex Attack maken hier, wie in alle teksten, wie in alle jaar citaten uit Engelse advertenties. Al die teksten zijn opgebouwd uit reels uit advertenties voor vleentuigen en slaolie en god weet wat. Of vakantie. En dan just in een Bob een advertentie en paint yourself into fall. Dat is iets dat zou ik nooit bedenken kennen. Nee. Maar dan hak je niet in van, oh, nou, dat steel ik. Dankzij een doorgesnoven reclame maken. Ja, nou, precies. En dat wie een reclames, dat wie echt nog het criterium, dat wie een alle jaren reclames uit National Geographic. De National Geographics van uw site. Dat wie een zo'n stapel uit de jaren 60. Dus dat ben ik hele specifieke reclames ik nog. Dus wel met van die mooie ingekleurde foto's met stewardessen van Pan Am en zo van. Ja. Snap je? Zeeburg gaan we als poster onder de wand. Hè? Ja. Maar dat wie dus daar trof wie ik in van, nu heb ik een landschap voor Sex Attack. Nu weet ik wat ik dwaam had. Maar die hele muziek, de creativiteit, dit soort dingen, dat maakt het dat complete gevoel dus. Ja, je hakt vat op. Dat het in die dat het een symbiose omgeeft. En ik denk dat hoe goed we mij Dynamic speelden en de goede nummers van Dynamic ben echt heel goed, vind ik. Een nummer als het muziek van Dynamic vind ik nog altijd, is een van de mooiste nummers die ik ooit mijn band maken heb. Ja. Muziekje terug te boren. En dan zo'n minuten lang in tering herrie. Een prachtige soort symfo-rock. Ja. Wils het echt nieuw wave. Ik vind het nog steeds volstrekt uniek nummer, vind ik dat nog altijd. Maar daar weer de symbiose tussen taal en muziek en wat we kregen dat net helemaal gefocust naar één punt. En daar ben ik heel gevoelig voor. Als dat net belt mijn band, dan ben ik waai. Ja, geen joch maar 100% dus. Ja, en dat klinkt overdreven fanatiek. Nou, perfectionistisch. Zo klinkt het. Ik zeg net dat het zo is. Het is net perfectionisme, maar het is wel dat punt heel erg belangrijk is. En dat ik daar heel vaak, als ik naar band zocht, ik denk van ja, ik zie een aantal individuen die wel met elkaar een soort afspraak gemaakt hebben, maar het is geen band. Dat heb ik heel vaak. Daarom wie ik heb van hoewel muzikaal het vrij vier van mij oorsteert, wat jongens als Elias en Jaap mee de Homesick, maar dat is een band. Ja. Dan heb je al, oké, hoef ik niet meer, daar blijf ik bij staan. Ja, dat gebeurt iets. Dit universum is een eenheid van klank en muziek en teksten vind ik bij Elias, dat denk ik van, moi. Maar ook weer dat dit zo hondsbrutaal is. I'm an eater of meat, weet je. Het is wel lelijk Engels. Maar ook onbeschaamd en doorgaan. Dat gevoel, hè? Ja, absoluut. Ja. Van documentolocatie, Sex Attack, Dynamic, fantastische bands, ben ik absoluut met Ries. Geeft ik maar Ries gratis op paard. Ja. Kleinkunst. Ja. Lietse Veskes, ondersteunend. Ja. Hij is de bas. Ja.
Tenminste, in die Ja. creatieproces. Ja. Hè? Ik bedoel, ze is, Nou, ik denk- denk ik heel vrij misschien gewoon hammer. Het zei denk ik wat over mijn arbeidsethos. Van, ik vind het leuk om... Toen wist hij het eerst van hem. Ja, en dat vind ik leuk. Dat kwam ik vanuit die ondervinding van pianist bij de gymnastiekvereniging. Pianist bij klassiek ballet in Ljouwen. Toen er nog een goede klassieke balletschool in Ljouwen wie in die tijd van Tessa Weideveld. Daar heb ik altijd verschrikkelijk volle voldwaning bij viel. Van dat je in die stiepen janken, dat je trillen. En Riens had het zelfs een keer prachtig omschreven van ik trek de kar en Peter duwt. Ja, En dat is precies in die wat ik... Want dan had je wel contact met elkaar. En dat vind ik, voor werk vind ik dat een heel prettig gevoel. En zelfs als ik bij theater muziek maak voor een voorstelling... of ik ben taalcoach of oerzetter... Ik steen in dienst van een wat groter geheel en dat voldocht mij. Ik vind dat leuk om te doen. Hoe is het bij Riens te lonen kwam? Of is er Riens beduid? Eigenlijk via de gymnastiekvereniging. Want daar zit een famke op en dat wie de dochter Aletta. En Aletta wie de dochter van Vinnie Andringa. En Vinnie Andringa wie de choreografe van Dag Oude Dag Jonge in Drachten. Die Naïerse revue onder Roel Oostra, die dit jaar 100 jaar geworden is. Die bestaat nog steeds. Ja, monumentale man. Ongelooflijk, ja, ongelooflijk. Net stenen maar erin. Nou, precies. Van, zoals Riens Graten maar altijd zei van... zo'n soort get u hem zelfs net de. Nee, maar als je helpen, ja. Ja, mooi. En, maar vinden die hier dus... die wie choreografen en die wie doen vregen om de choreografie te doen voor het Fries Festival 1984, wat ik opa vertelt. En Riens Gratema zou daar een tintenproject doen. Die zou mij een groep amateur spelers zou hij in een tintentrof Friesland lopen in 1984. En toen zei Vinnie, dat is misschien wel wat voor die. Om daar als pianist begeleider. En zo ben ik daarbij komen. En toen was het al vrij gauw van Kees Bijlstra. Die woedde eigenlijk stoppen als pianist bij Riens. Ik denk in verband met het werk bij de omroep. En toen hier Riens nog maar één pianist, Adi Schelen uit Greens. En Riens wil graag er nog in bij haar van dat wat meer ruimte weer voor in de agenda. En dat ben ik nu wel. Ik ben denk ik in... Nee, nou, na dat tintenproject werk ik dus repetitor weer bij repetities. En niet mij spelen in de voorstelling, maar bij repetities. Toen ben ik steeds maar ergens in oktober 84 voor het eerst mijn Riens op de plank gestapt. Ja, het is een ongelooflijke mooie gearworking. Ja, en ik Hoe zie je dat muzikaal? Dat weer man van de teksten natuurlijk, van de veskes. Maar net de klassieke muzikant zoals een Sietse of een Frits. Nee, maar wel, Riens was een muzikale man, hè? Het is, die koest wel een heel soort voorzetten. En tegelijk... Ik heb altijd wel van cabaret houden. Dus dat wie een ekplaten die ik vroeger vregen onusheid zet eventjes een ballonnetje van Toon Hermans op. Wij hier Toon Hermans en Wim Sonneveld hier werk in een huis. Wim kan. Dus ik hier wel vandaag van leuk cabaret word ik cabaretpianist. Net verkeerd. Ja. En dat ben ik doe in die wurden. Ik ben hier lang natuurlijk pianist-begeleider van Riens West. Hoe gang dat creatieve proces? Gang ze bij hem zitten? Of kwam hier van je bij ideeën? Riens kwam bij teksten. Die kwam met teksten? Ja, en ik kreeg eigenlijk voortdurend de vrije hand. Wat ik ook wel er is dan wekelijks van het eerste programma waar ik voor Skreun heb. Een Fries. Daar staan een paar dingen op dat ik van, dat is helemaal goed. En ik weet echt nog wel dat er een paar composities... Dat ik, nou, Peter... Dit is wel... Dit klopt niet helemaal. Maar dat kwam... Maak het ik mee eens, toch? Ja, zeker. En, best onwennenmaas, is dat... Riens echt wel... Riens was een bladvullend tekstschrijver. Daarin is hij weer een zeer klassieke cabaretier... van dat er heel wat vormvast wie. En heel lang in regels. Hij wie dus net zo... Hij werd dus absoluut de chimpel van Saïna Toon Hermans. Die dan gewoon in verband met met 1, 2, 3 wudden. En dat wordt mijn lied.
24 rozen. Dat is Toon Hermans. Ja. Die begint van, ik wil een liedje schrijven... en het enige wat er van belang is 24 rozen, 24 rozen. En de rest is onzin. Ja, bijzaak. Maar Riens was daar veel traditioneler in. Dus een verhaal... Verhalen durf, vertel, En- uitlezen. En achterop jongen, van als je dan misschien ik wat in een jetterstadium met mijn koor in de kunde kom weer, maar dan hier ik volle onderwijze matten, dan hier is mijn koor daar echt nog wat meer in beïnvloed. Nu waar het echt zo van dat een tekst van Riens was een gegeven feit en daar maakt Dit is muziek het, bij. ja. En dat was dus altijd vol. En daar werd hij dus soms in die dat hij even heel nog losliet en in die het mij heel goed concentreerde op één gedachte, kwam er echt geweldige lied nu. Dat vind ik nog altijd. Ik vind fietsen, wat Kees Bielstra schreeuwen heeft, prachtig beeld. He, de stream van jongens en vrouwtjes die overal van het platteland naar die stad fietst, naar die squallen. Daar valt de groep op grond van hun talenten Uttelkoor. Weet je wel, de een naar de MAVO en de ander naar het gymnasium. Prachtig. Ja. En de Bugel van Looft een Heer. Dat is een van de simpelste lieden die het Riens maken heeft. En wat mij betreft dus eigenlijk ook meteen een van de beste. Nou, een klassieker. Hè? Ja. Ja. En dat ik achteraf misschien wel eens van, soms had je gewoon wel eens wat minder woorden eraan vuil kunnen maken. Even hoe de Bugel, hoe je dat ontstaan. Had hij dat niet? Dat het hij skreun. Dus toen zitten hier maar heen? Of niet? Nee, dan wie het altijd zei, ik kreeg de tekst en ik componeerde. En dan praten we al in Melodieën. Elburg of in Akkerumletter. En dan of ik nam het even op een cassettebandje. En later op een cd'tje. En dan gingen we daarna repeteren. Ja, fascinerend. Ja. Ja. Bach. Ja. Ik dacht even de flauwe vraag. Stel, Bach komt van Samar. Hier die in dit boek, Martin, Vingst? Nou, nee, omdat inderdaad, ik vind het wel goed, ja, dat je als je behind wil een thema, dan had je inderdaad de buurman van Bach die met een draailier op een markt zat te spelen, had je moeten nemen. Ja. Maar Bach is ja. Nee. Ik pik er even, du hast de Matthäus Passion natuurlijk. Ja. Dat is nogal een stap om daar rond te beginnen, lijkt het mij of net. Ja. Ik werd vregen toch Siart Smit, ook Leo, die hier dat contactformulier van de oude zakelijk leider van theater. En ik heb voor een dadelijks ja zijn, omdat ik ben gek op dat soort puzzels. Want ik hier voor een dadelijks in de gaten, dit wordt echt dreig. Dit wordt echt een ding. En liet ik zeggen dat ik vind dat ik er voor 85-90% heel goed uitkomen ben. En achteraf weet ik volgende keer nog net iets meer gaan luisteren. Want ik heb de oorzetting dien zonder dat ik al te bad naar de muziek luisteren. Omdat je moet eigenlijk, de muziek leidt dan ook af. Het is... Nou ja, de Matthäus helemaal. Er gebeurt zo volle. En ik kies ervan, ik kan gewoon goed noten lezen. Dus ik ga gewoon lezen en ik zie wel waar de accenten staan. En ik weet wat me te doen staat. Ik moet gewoon precies op die noten. En dan ben ik op een gegeven moment klaar. Toen, wat wel heel mooi wie is dat ik stiepe hier van Leendert Runia. Die jongen die het steeds maar dan op... Voor het NNO altijd de koordirectie en de koorrepetities dat. Als een stikken mijn koor binnen. En Leendert heeft me geweldig geholpen mij wel heel bad even focussen te litten op het feit dat de wudden bij Bach er altijd zastingen zat. Er is een bepaald soort eenheid tussen wat het noodstiet en wat het wudstiet bij Bach. De zogenaamde affectenleer. En dat betekent dus dat als Bach het over triënen, het zeren, dan is zo'n wut krijgt een heel soort romte. Dus dat wut mat op die noten blijven. Dan wist wel, als het oorzetten is, dan is het wel zo van, nou, even een zinsconstructie een beetje veranderen, zodat ik nog wel op ritme blijf. Maar betekent nog steeds hetzelfde, maar die tranen zijn even 4 noten verderop beland. En dat kan bij Bach niet. Nee. Dus het is... Dan door het verhaal kweer. Dat is gek genoeg. En daar ben ik het echt mee eens. Dan maak je het net aan.
Want je moet je bewust wezen. Nou ja, alles kin. Maar je weet nog, er had een hele grote discussie geweest destijds over de oerzetting van Jan Rot. En de bewerking van Jan Rot. En Jan Rot had het zo oerzetten en bewerken dat het eigenlijk een heel oor verhaal wordt. En die hele affectenleer, dus dat steeds maar oor de lange noten dan dat woord moet, had er heel loslitten. Is een geweldige discussie geworden, vooral bijkelijks onder leiding van de oude dominee Smilde, groot Bach-expert uit Friesland. En die wat mij onbelangrijk terecht zei van ja, het is geen Bach meer en het is geen evangelie meer zo. Het is leuk dat Jan Rot vindt dat er te weinig vrouwen aan het woord zijn in het evangelie. Maar laat hem een nieuwe passie schrijven dan. En ik snap dat wel. Ik denk dat als je dat dan op een oude template van Bach je eigen ei uitpoepen wil van ja, maar eigenlijk vind ik dat het Bijbelverhaal hier en hier over zou moeten gaan. Het is nogal pretentieus. Dat is wel heel pretentieus. Dat is een grote broek hoor, ja. Ja, en, kijk nog. Ook Maat qua je- prikkeling en qua om het hier te gooien, qua discussie. Ik vond wel mooi. Het is wel mooi, maar ik vind dat je dan wel je bewust wees. Ik wie me echt dus net bewust van die affecten leren. En ik vind dat je dan wel bijleren moet worden. Dat iemand die zei van ja Peter, maar denk erom, als je Bach vertaalt, in het traditioneel wie het in die tijd staat dit en dit en dit en zus en zus en zo. En dat de essentie van het stuk is. Dat is wel de essentie. Maar nou wordt het interessant. De grote discussie is natuurlijk überhaupt over het oorzetten. Kist een Matthäus-passie, kist dat oorzetten. Ja. En daar is de discussie volle vernietiger. De recensies, het Fries Dagblad, hier doet dus steeds van ja, dit hier gewoon het matten. Punt. Ik snap daar wel wat van. Gekker nog, vanuit mijn vion als rockmuzikant. Want er komt weer eenheid, muziek, tekst, het hele universum. Nou, en ga nou maar eens aan de slag en vertaal I Can't Get No Satisfaction van de Rolling Stones in het Noors. Wat krijg je dan? Ja. Iets wat hoe dan ook naar de Muppet Show gaat klinken. Het is in ieder geval geen rock'n'roll. Hier zie je Horst en Mary. Dan krijg je dus dat. Het is geen rock'n'roll meer. Nee. Dus akoestisch vanuit het jaren redeneert, kan ik me goed voorstellen. Maar het andere argument waarom het wel ontwaan is volle belangrijk. Namelijk, het is het evangelie. En Johann Sebastian Bach stier zelfs op het standpunt, het moet maar eens afgelopen zijn met die Latijnse missen. En die Latijnse passies. Dat verskiet geen hond. Hij wie een van de eerste die zei, het mat in het Duits. En de dirigent van die uitvoering van NNO, die had me echt verteld van ja, wie heel gebruikelijk in die tijd, dat als er dan een stuk van Handel opvierd waard in Milaan, dat mast in het Italiaans. Ja. Want toen spikt het Italiaanse publiek het net. Nee, ik zo. Weer volslagen normaal. Ja. En zeker het argument, het is het evangelie, dus het is van belang dat het volk het evangelie verstaat, vind ik bij een Matthäus Passion een belangrijker argument voor een oerzetting dan dat ik het klankding een argument tjen een oerzetting vind. Maar de discussie is al eeuwig geweest. Ja, vind ik maar dat vind ik echt een legitieme discussie en ik snap hem ook. Ja. Maar gelukkig waar mijn mening net vregen, want ik mag gewoon oorzetten. Dat was het ding. Daar zit die mening in. Was het ding in. Ja. Ja, of daar zit in elk geval mijn werk in. Dat is het werk. Dan zet het oor. Sexattack, Dokkum lokaaltje. Aan de andere kant Rinus Gratema. Bach, gast bij de kop horen. Ja. Je hebt een opspeel, theater. Ja. En nou? Nou ja, zoals ik... Komen we nog eens naar Peter Siebinga wat in? Of is... Nee, het is... Waarom? Hoeft net. Nee, ik vreeg het. Friet zou wel zeggen, is de oude op dan. Ja. Nee, het is oprecht een iepe vraag. Ja, nee, want ik ben al vanaf mijn geboorte is er maar één versie van mij, denk ik. Ik vind dat ik snap wel, natuurlijk is vernijing is altijd een interessant fenomeen om die mij te handelen. Ja, vernijing een orenoorslag. Een orenoorslag. Nou ja, best mogelijk. Ik hou de oorroenejeren ben ik eigenlijk wat meer opschoot naar oorzetten. Van dat doch ik eigenlijk op het heden ben vaak nog wat meer met die taal dwaande als dat ik steeds maar mijn muziekdingen dwaande ben. Hoewel ene keer of ik ben op het heden ben ik nou weer dwaande met een opera. Ik ben vreeg toch Elisabeth Kooi om
een libretto wat zij schreeuwen het om van muziek te verzenden. Dus daar ben ik nog mee het waande. Dus het is nee zal het nooit worden, maar het is wel de hele tijd een aspect van vanuit dezelfde boine. Wat steeds maar onorde commercieel. Maar ik denk net dat je in een non-figuratieve schilder tentoonstelling van mij verwacht je hoeken. Nee, ik niet verwacht. In bitste sfeer. Ja, alles kind en alles mee. Ja, dat dus waarschijnlijk net. Nee. Dokkerlokaaltje, best nog wat oefening dus. Ja. Het is wel zo van, ik daar weer hetzelfde. Je viel wel van het loopt zo nog een beetje, is wel dat het net uit hemzelf gaat, want het spelen is natuurlijk helemaal voort. Dus het is repeteren en dat is toch excusele mo altijd een beetje droogneuken. Ja. Maar aan de andere kant hebben we daar altijd gekeken met lokaaltje wel een goede discipline. We repeteren altijd alsof je live speel je. Het is heel echt op we repeteren op performance. En ja, er binnen na uw laatste DAF-plaat. We hebben dus Alles is goed van Duits-Amerikaanse Freundschaft. De doorbraakplaat van DAF uit 1981 ook. Die hebben wij in 2020 in zijn geheel coveren. Heb ik een mooi plaat worden, ben ik echt heel wies mee. Maar we hebben nou weer een stukje naar zangjes die het eventueel misschien wel weer een ding worden kunnen. Maar ik zit wel heel tijd meer van. Ik ben gek op platen en cd's uitbrengen. Het is ook altijd heel leuk om weer een eigen plaat in de hand te houden. Maar ik wil extra realistisch wezen van dat je moet ze wel kwijt kennen. Dan moet je wel speel je kennen. Je rijdt je platen kwijt als je speel je. En als dat er net zo verschrikkelijk bot meer in zit, dan moet je dat misschien. Dan moet je eens eerlijk over denken van mat dat nog wel? Moet er nog wel een nieuwe plaat komen? Moet ik een beetje op het milieu denken, denk ik dan. Dan zit er weer een stapel vinyl ergens in een hoek, wist je wel? Maar er is nog wel altijd de drive om dingen te doen. En ik vind, daar ben ik echt heel eigenwijs in. Ik vind het Dokkum-lokaaltje echt een goed voorbeeld van een band die goed blijft. Ik vind dus echt nog altijd goed. En dat goed wezen van u, dat is takkelijk, we zijn echt heel min. En heel rotzooierig en heel slap soms. En heel goed. Al die aspecten. Wij binnen heel duidelijk dat schilderij is nooit helemaal af. Of de lijst valt er ineens weer af. En dan moeten we daar weer mee ondergaan. Nooit clear. Ja, het is. Ja, misschien is het wel oer als het gevoel has dat het clear is. Ja, nou, het is wel zo. Ik het mij ziet serieus de wel oer van wat je natuurlijk wel vernemen als je zo lang besteen. Want we besteen natuurlijk. Ja, we hebben dan 20 jaar net spelen op een bepaald moment. Maar toen ben we weer begonnen. En die nou, eigenlijk hebben we kennelijk altijd nog bestaan. Want het gaat nog steeds zo makkelijk. Maar je bent net met 3 jongens in hetzelfde postcodegebied. Hè? Van je een drummer in Amsterdam en ze zit in Ljouwert. En de Libbens nemen natuurlijk wel haar eigen verin en shape. En gemoedsrust zal ik staan zo'n je maar komen wat op leeftijd. Ja, het is en dat is, maar in alle geval. Het is net meer zo dat je dus zo'n soort dingen als een trio maaimaatje of trogmaatje. En dat is wel, ik vind dat eerlijk zijn wel een aspect wat een beetje bij een band jet. Ik vind het nooit zo leuk als een band bestaat uit mensen die het zegt maar van nou ja, we komen op zaterdag bij elkaar en de rest van de week zien we elkaar niet meer. Het kan wel. We zijn echt bewijs dat het kan. En dat komt dan natuurlijk omdat we de basis in dat oren hebben. De basis in die squallenfreunskip. Maar het is het leukste als je teksten schreeuwen kan over dingen die je maar je treien belibje. Als ik heel eerlijk ben. Dat vind ik toch het leukste. En het is nog wel zo dat het. Ik wie wel altijd de tekst schreeuwen bij het Dokkum-lokaaltje. Dus het is echt net zo raar dat het voor een groot part mijn universum is. En daar ziet en Fries en altijd ik verschrikkelijk soort invloed op. En het is nog altijd het criterium. We moeten het alle 3 wollen, noem maar. Oors komt het er net in. Dus trouwens, mijn 3-mans band is dat volle gadelijker als mijn 4-mans band. Absoluut. Maar het is wel zo van dat aspect. Dan best wel in de 3 mannen op leeftijd natuurlijk. Dat wordt alle jaar iets. Ja, dan is het in die wolsa van of er nog iets heel verrassends gebeuren zal mij
u strijden als... Dat lijkt net zo verschrikkelijk voor de hand. Ik weet echt niet of ik daar wel zo'n bot op zit te wachten. We show gewoon. Weet je ook het wel, ja. Laatste vraag. Geeft Ja. het leven een 57? Ja. Ik denk, als Peter nog 100 wordt, jouwste ton een 100. Ja, natuurlijk. Maar goed zo. Nee, maar het is... Dat komt ook van... Ik het er... dat is ook wel een beetje zo'n ding van een boek. Met alle respect, dat is natuurlijk een hele stomme vraag. Ja. Van wat voor cijfer geef je je leven? En ik vind het echt wel heel sportief van alle kandidaten... dat ze daar antwoord op ja. Maar ik vind het toch een beetje... Dan wordt het een beetje zo'n weekrubriek uit de Margriet. Nee, maar iedere vraag Vond die niet ik zo rock'n'roll. Nee, maar... Deem zit ik er even bij. Als het 100 best juist 100 meer worden... En dat is wel serieus. Naarmate het leven vordert, wordt die leven beter? Ik ken ontnota alleen maar tankbewijzen. Dat ik het zou zeggen. En ik vind... ik heb dan een echtgenoot die in de ouderijnszorg werkt. En dan denk ik wel eens van... Ik weet net of ik naar alle aspecten daarvan uitzien zal. Maar dat noost je het? Maar zat het nooit ken ik... de 60 in zicht? Nogmaals, Dat is net erg. Als je mij vragen stelt over gelok... dan denk ik van... Ik ga gelok met het feit dat ik dankbaar ben... voor wat ik ontnota alle wat mij tabbedeeld is. En wat je dan vooral dankbaar voor wezen mij... is dat je dankbaar een sfeerlijk kennen. Want dan wordt het leven namelijk heel hopeloos. Als je alles hebt en alles staat je tot je beschikking... en je bent nog steeds niet gelukkig. En dat geldt voor een heel soort mensen. En dat is een groot probleem. Dat vind ik echt een heel groot probleem. Dat is zo'n soort mensen hard draaien. Net vind ik in de wereld alle voorwaarden... liek je er te wijzen. Dat vind ik ingewikkeld. Dus daarom denk ik van... ja, misschien moet je gewoon dankbaar wijzen... voor het feit dat je dankbaar wijzen kennen. Dank u wel. Dank u wel, Doemie.